Waarstations, mokken, vlagen, moetsen, sjaals. De commerciële machine draait volop. Zei ik bij de Noordelijke Industriële Drukkerij in Drachten. Dat zo'n van de morgen speciale Alversteden mokken 2000 alven maken worden. Wij hadden een ontwerp maken in 84 en 86 van de Alverstedentocht. En dat waren toen stickers. Wat toch nooit wel leuk om eens een keer een mooie mok daar van de mensen. 400, 600 hebben we inmiddels ongeveer maken. En we hangen een beetje van de waarbericht. Nou, die had ik dus heel bot in de gaten om te zien van hoe dat zich ontwikkelt. Dit is hem. De Friese Alverstedentocht. De 16e. Je bent woord behouden, hè? Ja, kijk, we hebben er geen jaartal in gezet. Maar we weten zeker dat die een keer de 16e keer wordt gehouden. Dus vandaar de 16e. Heb ik een draaiboek gemaakt van mocht de Alverstedentocht wordt gehouden. Dat we als bedrijf ook natuurlijk heel veel vlaggen gaan maken. Want dat is nummer 1. Maar ook dat wij het bedrijf openstellen om als soort hotelfunctie te fungeren. Dat de mensen hier kunnen slapen. Deze kantoortuin wordt dan omtjoend naar Sliepzeel. En zo krijgt Dokkum er een extra hotel met 200 veldbedden bij. De Berenburg-fabrikant Sonnema in Walzert had ze intussen allerhande extra winterartikels maatje litten om het publiek maar in de Alversteden sfeer komen te litten. We houden er rekening mee dat de productie verhegen wordt in zo'n periode. Maar elke winter maken we meer. Alleen nog deze winter ietsje meer, omdat de winter zo betiert invoelt. Het zit in ons DNA en dat genetische materiaal wordt ik toch het publiek besjongen richting Sonnema. Dus het is met elkaar verbonden. Hoe word ik besjogen en van welke kant ik? Jongens, het is leven, meest kunnen het niet hoor. Moet ze bij beleven, het is net gewoon. Leuk alle keer die handel, maar wat dat die tocht er heel wel net komt. Dan hebben we pech gehad. Dan hebben we een heel leuk product maken. Heel hoop willen gaan. Er zit net Alverstedentocht, maar er zit Alversteden. En dus dan is het wat roemer in te passen en te passen.